Beyond Oil is een ontwikkelaar van bioraffinaderijen om op een circulaire manier ervoor te zorgen dat de brandstofsector en de chemie sector een serieuze verduurzaming kunnen ondergaan. Om zodoende de CO2-uitstoot onder andere te verminderen. Het Next Gen District in Antwerpen leent zich bij uitstek om ons te focussen op de verduurzaming van de chemische sector. Omdat hier veel chemie zit en omdat er enorm veel behoefte is vanuit de klanten van de chemie, maar ook de chemie zelf, om die verduurzaming te plegen. De circulaire economie is een gevolg van circulair gedrag. En hoe wij circulariteit definiëren is dat we de koolstof in het systeem houden. Dus wij willen graag, als we een houtsnipper bij ons naar binnen komt, dan willen we die koolstof in die houtsnipper eigenlijk benutten en vasthouden. Niet verbranden. Dat betekent dat we met de technologie die wij gekozen hebben de houtsnipper kunnen omzetten in of een basis voor biobrandstoffen. En dat gaat dan over auto's, brandstoffen voor auto's, maar ook brandstoffen voor de luchtvaart, maar ook voor de chemische sector. En de Next Gen District is ideaal omdat er ook heel veel logistiek gearrangeerd is. We hebben utilities nodig die prachtig kunnen aansluiten bij ons. En daarmee kunnen wij een mooie mix tot stand brengen met de energiemaatschappij ook, om die ook weer circulairder te laten worden. We hebben voor Antwerpen gekozen als locatie, vanwege puur de locatie en de faciliteiten in de haven en de aanwezigheid van de behoeften van de chemische sector om te verduurzamen. Maar vooral ook omdat het team van de haven van Antwerpen gewoon erg strak op de bal zit, heel erg ambitieus en heel graag succesvol wil zijn in die verduurzamingsslagen die we moeten maken. En dat helpt enorm, omdat we met deze technologie en de fase waarin we zitten en de complexiteit van de transitie, heb je dit soort partnerships nodig die niet alleen zeggen dat ze iets heel graag willen, maar ook laten zien dat ze het heel graag willen en het doen.